terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers van Kulturu TV. Regenweer, lekker weer. Maar dat is niet zo prettig voor het Surinaams verkeer. Zoals we zien hier momenteel de waterkant. Het regent al 2-3 dagen hier non-stop in Suriname. En we zien dat dus het water hier blijft zitten. Het is zo moeilijk dat fietsers zelf heel moeilijk hier doorgaan. De bromfietsers ook. En dit water blijft dus gewoon hier zitten voor 4 tot 5 dagen. Waarom? Omdat ook de lozing van het water niet perfect is. De kokers zitten allemaal vol met plastic flessen, met rommels, met vuil. Waardoor eigenlijk het water niet terug kan trekken. We zien het is niet een beetje water, het is heel veel. En ook verschillende plekken binnen Paramaribo is het zo erg dat men heel rustig er doorheen moet gaan. Dat ook filevorming veroorzaakt. Kijkers, hier hebben wij een goot, een kanaal, die dus zo vol zit met water dat hij gelijkgesteld is met de straat. Kijkers, hier zien wij ook, ik ben momenteel te Abrabroki. En het is ook een probleem hier, al jaren gaande, dat het water gewoon blijft zitten. Het is nu inmiddels de volgende dag. De beeld dat u hiervoor heeft gezien is van dus gisteren. En ja, het regent nog steeds. Het water blijft en blijft meer worden, blijft zitten en het stroomt niet door. U ziet hoe erg moeilijk het is voor het verkeer en wat voor file er ontstaat. Kijkers, wij hopen dat de regering, de huidige, ook de komende, iets hieraan doet. Want de bewoners klagen natuurlijk. Het water gaat ook binnen een huis van de mensen. En het is niet zo prettig. En het is ook vies water die blijft zitten voor dagen lang. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV. Ik hoop dat ik u heb kunnen informeren over de situatie momenteel in het land. Nogmaals. Lekker weer, regenweer. Kijkers, u ziet het. Ze hebben ook geen andere optie dan hier te rijden, want de meeste mensen wonen hier. Maar ja, het is best wel moeilijk. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV. En nogmaals, regenweer, lekker weer. Maar dat is niet voor het Surinaams verkeer.
kijkers, dit is wat ik bedoel. Het water gaat gewoon binnen de huizen van de mensen en dus het is zo prettig. Zoals je hier ziet, Abrabroki die zit ook vol met water, helemaal onder water. Zijn er gaten op de straten, weet je ook niet, maar die zit gewoon vol met water. En ook hier blijft het water dus zitten.